Hallo beste kijkers van het Limburgse vuurwerkteam, daar zijn we weer. Dit keer met een unboxing van een gadgetverkoop. Ze hebben een leuk pakketje opgestuurd met van alles erin. Even kijken wat ze allemaal verkopen en eens eventjes wat testen dadelijk. Ja, eens eventjes kijken wat er allemaal in de doos zit. Sinterklaas is net voorbij, dus dat is mooi. Dan kunnen we weer andere pakketjes gaan openmaken. Korting voor de kijkers. Kijk, daar begint ze al mee. Dat is goed. LVT10 gadgetverkoop. Dus als je gaat bestellen, LVT10 invullen en dan krijg je een korting. Ik denk 10% voor de kijkers. Dus dat is wel leuk. Dankjewel. Kijk, wat hebben we hier nog? Een gadgetverkoop, een stickertje. Nou, die gaan we wel ergens opplakken. Dat is leuk. Gadgetverkoop. Bedankt voor uw bestelling. Bedankt voor uw vertrouwen in de gadgetverkoop. Uw bestelling is met grote zorg behandeld en we hopen dat u tevreden bent. Zo niet, laat het ons weten en we zullen er alles aan doen om het op te lossen. Gebruik de kortingscode korting5 voor 5% korting op uw volgende bestelling. Ja, dat kun je gebruiken, korting 5, maar je kan ook LVT10 gebruiken en dan krijg je meer procent. Dus ik zou lekker LVT10 gebruiken. Lekkere korting. Mooie verpakking bubbeltjesfolie, altijd goed. Prima. Eens kijken wat er allemaal in zit in de doos. Een viskolont. Eentje is volgens mij snelle en eentje is normale langzame. Deze lichtgroene, dat is snelle visco. Die gaat 10 cm per seconde. En dit is normale visco, die gaat 1 cm per seconde. Dat is wel lachen. Daar kun je leuke doorloopprojectjes mee maken. Dat gaan we ook doen. We gaan binnenkort iets van fluitertjes en zo. We hebben nog van die 100 shots fluitbatterijtjes staan. Daar gaan we een leuk doorloopprojectje mee maken. Dus dan komt dit wel goed van pas. Dus kijken, wat zit er nog in. Bengaals vuur, rood. Nou, dat is wel lachen voor bij de voetbal. Even kijken. Wat voor categorie dit is. Categorie 1. 7 gram. Family of Fountains. Bengaals vuur. Ach joh, die camera die wil helemaal niet scherp stellen. Kom op. Joehoe. Joehoe, camera. Ja, komt ie. Zie je, categorie 1, Bengaals vuur. Nou, leuk, dan gaan we zeker testen. Prima. Eens kijken, wat hebben ze nog allemaal. Feuerwirbel van Weco. 10 stuks in een doosje. Ja, ik weet niet of dat categorie 1 is, volgens mij niet. Oh ja, klasse 1. Ja. Ook lachen. Kijk wat erin zit. Zo van die soort van grondrolletjes zijn van vroeger. Ja. Prima, dan gaan we daar stoken. Altijd lachen. Zo. Eens kijken, aanstekers. Volgens mij is het gas op. Dit is niet zo mooi. Dan heb ik een lege aansteker. Er zitten gelukkig wel busjes bij me te vullen, dus dat gaan we maar gelijk eventjes doen. Altijd volgens mij een paar keer drukken. Zo, eens kijken. En hij doet het. Kijk, dat is wel handig hè. Stuur is een lege aansteker, maar ze sturen wel gelukkig een busje mee. Om hem gelijk te vullen. Dat is ideaal. Nou, brandt mooi. Leuke aansteker. Prima, prima. Even kijken, volgens mij is dit welke aansteker dat het is. Dit is de Atomic Torch. En die kost 4 euro's. Leuke prijs, leuke aansteker, enkele vlam. Prima. Kijken wat deze kost, die navulbusjes. Die navulbusjes kosten een eurotje. Het is wel handig als je een stoker bent, zo'n klein busje. Ja, je hebt ze normaal ook, dat zijn van die grote busjes. Maar dit is wel lekker handzaam, prima. Er zitten 2 busjes van erin. Nou, het is perfect voor het stoken. Gewoon zo'n busje meenemen en een aansteker, of 2 aanstekers. Je kan de hele dag vooruit. Even kijken, dan is dit. Ook wel leuk, kleur vlammetje. Altijd wel gaaf, van die steentjes erin, weet je wel. Dat die vlam gaat verkleuren. Dit is de Profknik gasbrander.
is wel handig. Kun je zo alle kanten op wiebelen. Ideaal. Mooi aansteken. Ja, prima, goed gekeurd. Wat hebben we hier nog? Color Flame. Je zal het wel zeggen, gekleurde vlam. Dat vind ik wel lachen. Altijd die gekleurde vlammetjes en zo. Deze kosten 1,50. Ook navulbaar, ideaal. Fijn om sigaretjes zo aan te maken. Maar ja, wie rookt er tegenwoordig nog, toch? Dat doe ik niemand meer. Ook prima. Kijk, wat hebben we hier? Flinke torch. Het is wel allemaal enkele vlam, valt me wel op. Dat is ook prima hoor, ik bedoel, vlampje is warm genoeg. Ook het handige, ja, je kan hem fijn neerzetten, dat is ideaal. Je kunt hem navullen hier. Je kan de vlam hier aanpassen. Flinke vlam, het kleine vlammetje. Dus kijk wat deze kost. Ik heb geen idee wat deze kost, die staat niet op de website. Misschien zijn ze tijdelijk uitverkocht of zo. Moeten we hem even kijken. Wat hebben we hier nog? Hongjing. Een beetje met 3 vlammen. Ook lachen. Ik heb er vroeger ook zo eentje gehad. En dan vroeg eens iemand om een vuurtje. En dan gaf ik hem een vuurtje en het is de hele wenkbrauw weggebrand. Dus die gaan goed, die dingen. Daar was ik vroeger wel verzot op. Maar ik kan hier ook nog vastklikken. Zo. Nou kijk, ja. Er zit ook een hold functie op, ook handig altijd. En van de hold af. Deze kostte 4 eurotjes. Ook leuk. Kijk, Color Flame. Ja, je ziet het wel hè. Ja. Zo van een geel-oranje vlammetje. €1,50. Leuke aanstekers. Gewoon lekker handzaam, lekker klein. Lekker stoken. Kijk, wat hebben we nog allemaal in een doos. Wat zijn dit? Fonteintjes. Crackerfonteintjes. Fontein, categorie 1. Van Weco. Nou, gaan we gewoon eens eventjes testen. Disco Cracker Fontein. Het zou iets met crackling of zo zijn. Kleine crackling fonteintjes. Er zit er allemaal nog in. Houten de Bottles van Leslie. Ja, die kennen we wel. Ook van die kleine crackling fonteintjes. Ik pak er al gelijk eentje uit zonder lont, maar dat lontje zal ergens in zitten. Hier is het lontje. Levensgevaarlijk natuurlijk. Nee, grapje. Ook categorie 1. Ook altijd leuk. Lekker stoken. We gaan het daar eens even zelf van testen. Hoppa. En nog Knetterland van Leslie. Daar zie je altijd leuke projectjes mee langskomen. Dus dat is ook categorie 1. 20 stuks. Knetterzwepen. Een van deze dingen. Kun je ook leuk ophangen. Kun je zelf een matje of zo van maken. Doorwondprojectje. Altijd wel lachen. Kijken, de doos in de kant. Hup. Kijken wat we allemaal hebben binnen gekregen. Dat is de hele aanstekercollectie. Zo. En natuurlijk dan 10% korting voor de kijkers. 11T10. Gewoon eventjes invullen. Gadgetverkoop. Wij danken Gadgetverkoop voor voor dit leuke pakketje. We gaan eens eventjes naar buiten, eens eventjes wat knalletjes testen en wat aanstekers testen. En dan zien we jullie bij de volgende video weer terug. Groetjes en het beste ermee. Zo, we gaan eventjes buiten testen. We hebben 3 aanstekers klaar liggen, wat lontjes, wat feuerwerbel. En wat van die disco dingen. We hebben nog lontjes. En zo'n knetterding van Leslie. We gaan eens beginnen met dit aanstekertje. Het snellont gaan we testen. Zoals je ziet is het zo weg. Als
snelle visco. Dit is normale visco. Zo, de rook komt daar vanaf. Hè. Even een fooienwirbel. Nou, die is weg. Ik vind het wel een fijn aansteken trouwens. Je hebt mooie afstand van je vuurwerk. En je kan hem wel fijn aansteken. Fijne vlam. Pak eens even de andere. Dan zit je toch al dichter bij je vuurwerk. Ik denk het beter is deze. Botel. Oh. Dat was ook tot de botel. En nou de disco. Oké, leuke stroboscoop. Lachen. Bedankt voor het kijken. Tot ziens.